En kunnen wij nou helemaal tot het eiland komen? Of, Nee, wij varen dus nou zo hier naar boven toe. Ja. Dan gaan we hier het wad weer op. Dan hebben we hier een smal gultje, dan kunnen we er met hoog water in. Dan gaan we hier verankeren en dan moeten we dus met een rubberboot, de bijboot, gaan het laatste stukje, omdat het dus te ondiep is, jullie aan land zetten. We zijn op weg naar het noordelijkste puntje van Nederland, Rottumerplaat. Een heel bijzondere bestemming. Vanwege de duizenden vogels die er nu zijn. Vanwege de stilte en de uitgestrektheid. En vooral ook vanwege het feit dat het verboden gebied is. Wat zagen we nou voor de sterntjes, hè? Of visdieven, denk ik? Dit waren visdieven, ja. Maar de sterren en visdieven zitten op het eiland door elkaar heen in de kolonie. Kijk, het belangrijkste van die eilanden is rust. Ja. En dat heb je in de Waddenzee, wordt door mensen ervaren als een heel rustig gebied. Maar het wordt steeds minder rustig. Er zijn echt die eilandjes van rust, wat dit letterlijk zijn. Nou, denk dan even naar Grient, Rottumeroog, Rottumerplaat, waar geen menselijke activiteit is. Dat is gewoon een zeldzaamheid. Nou ja, omdat er dus nooit iemand komt, vinden wij het fijn dat er nu 500.000 mensen meekijken. Ja, die ook eens een keer zien wat jullie daar doen. Wat Rijkswaterstaat, onderzoekers, vogelwachten. Dat willen wij gewoon heel graag in beeld brengen. Ja, en want het feit dat het afgesloten is en dat het bewaakt wordt, dat draagt bij aan die natuurbescherming. En dus het wordt steeds belangrijker om toch gebieden met rust te bewaren. En hoeveel mogen er in de eerste lichting mee? Kunnen er 3 man mee met wat spullen? Ja. We mogen onder strenge voorwaarden mee. 2 komen er nog bij. Met een klein team. En alleen dit weekend, omdat er dan toch al onderzoekers en vogeltellers naar het eiland gaan. Liever alles in één keer. Normaal gesproken zijn er op het eiland alleen 2 vogelwachten. We werden verwelkomd door de visdieven, hè? De bagage wordt uitgeladen. Het vuilnis gaat mee terug. Nou, mooi dat je ons op te wachten hier. Ja. Ik ben Menno. Hey, hoi, ik ben Frank. Hoi. Hallo. Hoi. Want heel veel mensen denken natuurlijk, oh ja, Rottumerplaat, een zandplaat. Ja, nee, Waar misschien af en toe vogels geteld worden. Het is echt een eiland. Maar het is echt een eiland met een Met, gehuchtje. met een trekkerschuur. Ja, maar dit is gewoon de werkplaats. De werkschuur. In Atalanta. Hey, ja. Even kijken naar de Atalanta. Nou, we kunnen hier wel even voor langs lopen. En dan stel ik voor dat we hier een stuk over het duin lopen. Ja. Het is nu hoog water, dus als we hier langs lopen, dan verstoren we hier verder niks. Nee, goed. Nou, en ook die begroeiing vind ik een verrassing, Jaap. Want dit had ik toch niet. Ik dacht, nogmaals, ik dacht een zandplaat. Ja. Maar hier is het gewoon 2,5 meter hoog. Ja, dit ziet er als gewoon een eiland uit, hè? Met die duindoorn. Wat heb je hier, Roel? Oh, hey, er zit een heivlinder, staat al op het pad. Een heivlinder van schrale grond. Dus dan heb je dat akkerdisteltje daar en dan net achter. Daar, ja, je ziet het bijna niet, want het heeft dezelfde kleur als het zand. Oh ja. Zandkleur heeft. Jeetje zeg. En wat is dat voor vlinder? Dat is de heivlinder. Ging er nog een. Oh, zag je dat? Ja. Dat is geen Atalanta, hè? Toch wel veel vlinders hier. Leuk. Ja, joep. Oh, Een ja. jonge meeuw. Ja, die is helemaal geplukt hier, dus dan gaat er dan toch maar vanuit dat hier een roofvogel langzamerhand hem uit elkaar heeft getrokken. Echt ten prooi gevallen aan, ja, wat denk je dan, buizerd? Of zit hier ook nog iets... Ja, of een slechtvalk, hè. Slechtvalken zitten hier ook, maak je nog wel kans op. Ja? Maar die komen dan van het vasteland? Nee, die Of broeden van hier de- op het eiland. Het is, Oké. hier op het eiland hebben die, ik bedoel, je kent die slechtvalken van die kasten die ze op hoogspanningskabels of hoge gebouwen hebben. Maar hier hebben die slechtvalken gewoon een grondnest. Want hier is geen bedreiging voor grondpredatie. Dus, Geen vossen? Ja. gewoon nesten op de grond. Dat is toch een vreemd gevoel, hoor. Ik ben nou heel veel op die wadden geweest. Ook wel op een paar van die zandplaten waar niemand komt. Maar dit is
Dit is gewoon echt een eiland waar je helemaal niemand tegen kunt komen. Geen wandelaar, fietser of heel vreemd. En het is echt meer dan een plaatje zand. Het is echt hoogte en duinen. Heel vreemde gewaarwording. Daar naar boven? Ja, we gaan even tot het hoogste punt. Het zit helemaal vol met vogels. Het is zo uitgestrekt, maar ook wel rust. Je ziet ook alle dieren rustig zitten, relaxen, niks aan de hand. En hier zien we een prachtig laagland voor ons. Hè? Ja. De kwelder, Dit is die Zuidkwelder, ja. waar je ziet ook allerlei watertjes er doorheen. Ja, dit is nu bij hoogwater. Nu lopen die brielen lopen allemaal vol. Is iedere dag stroomt het erin, eruit, 2 keer per dag. 2 keer, ja. Ja. Als het water straks gezakt is, dan zul je zien dat die vogels hier niet meer allemaal zijn. En dan kunnen we er rustig even overheen lopen. Dat is allemaal bloeiende lamsoor wat je daar ziet. En wordt dat ook gegeten, lamsoor? Door, Ja, lamsoor wordt wel soms aangeboden als bij de salade bijvoorbeeld. ja, Hè? Maar dat is geen lamsoor, dat is een misverstand. Dat is zeeaster. dat noemen we de zeewenlamsoor, toch? Ja, Hoe zou ja, nou? dat is, ergens is daar iets misgegaan in de vertaling, denk ik. Want, Ja, ja. Nou, als we dan in Zeeland meekijken, jongens, dit is lamsoor en zo bloeit het. En wat jullie lamsoor noemen, dat is zeeaster. ja, dat mogen ze zelf weten, er staat geen straf op. Ondertussen bouwt natuurfilmer Roel een cameraatje in het slik. En om een voorbeeld te noemen, het strand, die strandbroeders, die hebben het gewoon langs die hele Nederlandse kust, hebben ze het gewoon moeilijk. Maar langs die hele Nederlandse kust zijn wandelaars en tegenwoordig fietsers met die fatbikes en mensen met honden. Ja. Dus ja. En hier niet, hier heb je dat alles niet. Ja. Er moeten plekken zijn waar die vogels of die zeehonden op een manier weten of voelen, hier komt gewoon geen mens, Ja. hond. Ja, dus dat moet toch ja. niet te veel gevraagd zijn, lijkt me Nee, toch? nee. Dat moeten we toch kunnen opbrengen. Ja. Wat is dit nou, dat hele kleine witte, dit paars? Ja, deze bloemetjes, dat is zoute schijnspurrie heet het volgens mij. En die bloemetjes, als het eens een keer het water zo hoog komt dat dit ook nog onderstroomt, dan sluit hij zijn kelkblaadjes en dan vangt hij daar een luchtbelletje in. En zo houdt hij zijn meeldraden droog. En dit is zoutmelden, deze. Die zie je ook, hè. Ze noemen dat dan wel zoutminnende plantjes, maar dat is eigenlijk flauwekul, want plantjes houden allemaal helemaal niet van zout. Het zijn, je zou kunnen zeggen, zouttolerante plantjes. Ja, ze kunnen er tegen. Ze hebben een trucje bedacht om het zout weer uit te krijgen. Deze die zweet het uit aan de onderkant. Je ziet ook iets witter.
Oh, en er ligt een dode zeehond hier. Oh ja. Tenminste, wat er nog van over is. Nou. Kijk, er gaan steenlopers. Goh, dat is wel een flink exemplaar zeg. Ja. Dus dat gaat helemaal weer op in de kringloop van het leven, zullen we maar zeggen.